Ik ben Geertje Karis. Ik werk voor mijn eigen bureau 21 en daarin ontwikkel ik eigenlijk vernieuwend onderwijs. Dat wil zeggen, hoe zet je cognitieve dingen nou op een creatieve manier in, zodat kinderen dat beter kunnen verwerken, zich eigen maken en onthouden. De eerste opdracht die ik kreeg en wat ook uiteindelijk de Drakenvallei is geworden, is eigenlijk ontstaan uit de vraag van een specifieke school. Die vroeg van hoe kunnen we nou kinderen die vanuit de kleuterschool komen, ineens in groep 3 moeten zitten, die moeten daar in de bankjes zitten en concentreren en focussen op inderdaad de cognitieve vakken. Hoe ga je spelend leren? Want die vraag is er dus wel in het onderwijs. Er zijn zoveel mogelijkheden hoe je leerstof anders kunt aanbieden, zodat eigenlijk niet kinderen buiten de boot gaan vallen, die het wel zouden kunnen, maar op een andere manier. Dat dit spel, wat ik dus toen ben gaan ontwikkelen, daar eigenlijk een heel mooi antwoord op is. En ook hele mooie handvaten geeft. Als kinderen dat spelen, kunnen ze met groepjes werken, waardoor ze niet alleen ervoor staan, dus ook heel erg gaan samenwerken. Het daagt kinderen uit om op een andere manier naar lesstof te kijken eigenlijk ook. Dat hebben ze helemaal niet meer door. Dus je kunt er allerlei lesstof tussen stoppen en ze hebben niet door dat ze aan het leren zijn. Dus ze zijn eigenlijk de hele tijd aan het spelen en ze doen het samen. Dus ze hebben niet die druk van oh ik kan iets niet. Want ik merk dus heel vaak dat veel kinderen ineens opbloeien en zeggen van hé, maar dat weet ik allemaal, dat kan ik heel goed. De voucher die ik gekregen heb, ga ik inzetten om een opleiding te ontwikkelen. En dat wordt deels voor leerkrachten, zodat leerkrachten het spel heel ruim en met veel inspiratie kunnen gaan inzetten, waardoor ze hun lessen kunnen verrijken. En anderzijds wordt er een opleiding ontwikkeld voor pedagogische medewerkers. Dat zijn de mensen die op de Gezonde Basisschool voor de Toekomst de tussenschoolse tijd vullen. Dus zij zijn ook al bezig met veel meer het creatief lesgeven en daar past dit spel heel erg mooi in. En ja, het is een hele nieuwe manier van lesgeven. En dat is voor zowel groep 8 heel leuk als voor groep 3.